Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Amos 4 vers 13. Want zie, hij, die de bergen formeert en de wind schept, en de mens te kennen geeft wat zijn overleg is, die de dageraad tot donkerheid maakt, en voortschrijdt over de hoogten der aarde, hier, God der heerscharen, is zijn naam. En het leerwoord komt uit Openbaring 19 vers 6. Halleluja! Want de Heer, onze God, de Almachtige, heeft het koningschap aanvaard. Een gezegende dag toegewenst.